Dit is bestel nummer 682. Een zomertruitje waar je door kunt dragen naar het najaar met een driekwart mouwtje. Ajour noemen ze dit. Er zit een schuin werkje in, een gaatjespatroon. 34,95. 1 maat. Ik heb maat 38, dan kun je ze dragen. Dan draag je ze iets meer oversized. Maar ze passen sowieso tot en met maat 42. Maat 44 soms wel, soms niet. Dat hangt dan ook weer aan van je lengte af. Dus dan kun je beter komen passen in de winkel. 34,95. Ik heb er nou voor een puntje in mijn broek zitten. Dan haal ik eruit. Dan kun je echt het modelletje een beetje zien. Ja, ik pak dan altijd zo'n puntje, dat draai ik op mijn vinger. En dat doe ik dan voor in mijn broek. En dan heb ik er die wijde viscose broeken aan. Dit is ook 1 maat. Mijn broeken heb ik ook maat 38. En deze, dat hebben we uitgeprobeerd, passen sowieso tot en met maat 42. En viscose draagt natuurlijk heel lekker. En zeker als het zo wijd zit, dat is heel soepel. Eigenlijk dezelfde eigenschappen als katoen. Maar hier zit geen stretch in, dus daar moet je wel rekening mee houden. Maar 42 gaat prima. Hierboven zit een riempje bij, dus daar kun je een strik in leggen. Of zo'n elastische riem erbij, dat heb ik nou een keertje niet gedaan. Omdat ik het eigenlijk zo ook wel leuk vind. Hoe lekker nonchalant. 39,95 de broek en 34,95 de trui. Je kan het bestellen via onze membershop, baboe.nl. Hou er wel rekening mee dat je bij ons niet retour kunt sturen per post. Maar je mag het wel terugbrengen in de winkel en dan krijg je ook gewoon je geld terug. In principe is dat ook niet nodig, want dankzij onze filmpjes kun je goed luisteren naar de maat. En dat klopt ook echt en gaat dat eigenlijk altijd goed. Vind je dat toch een klein beetje spannend, dat snappen wij. Dan hebben wij een winkel, daar kun je naartoe. En dan kun je het passen en meteen meenemen. En als je nou denkt, ja, ik woon heel ver weg, dat kan. Maar toch is het de moeite waard, want 80% van onze klanten die komen van ver. En heel veel komen er regelmatig van ver. Dus misschien toch leuk om een keer te doen.